Goedendag dames en heren. Daar ben ik weer op een zondag. Prettige zondag aan u allen. Met een update voor u en wat andere informatie. Omdat de laatste dagen toch wel wat ongerustheid is ontstaan over de lokale transmissie en de lokale transmissiegevallen die we op Curaçao hebben. Begrijpelijke ongerustheid. Dus daar wil ik even op ingaan. Eerst over de huidige cijfers, dat is de stand van zaken. We hebben 39 positieve gevallen. Dat is alle gevallen bij elkaar. Dus vanaf maart tot nu toe in totaal 39 gevallen. Daarvan zijn 33 hersteld. 5 zijn nu actief. 1, zoals bekend, is overleden. 39 betekent een toename van 2 vergeleken bij de vorige keer dat ik een update heb gehouden. Die laatste twee, dat is een stelletje, dat is een club die bij elkaar hoort dus. Die moeten ook geclassificeerd worden als lokale transmissie. Dat wil zeggen, ze zijn zelf niet in het buitenland geweest, er is geen contact met mensen in het buitenland voor zover we weten. En de bron, ook hier bij deze twee, is niet herleidbaar. Dus we hebben 1 geval, zoals u weet, van de bank. Die was al een lokale transmissie zonder herleidbare bron. Die hebben we dan getermd als lokale transmissie. En nu hebben we weer 2 gevallen die bij elkaar horen. Precies dezelfde, geen herleidbare bron, geen contacten met het buitenland. Dus 2 gevallen, 2 groepen gevallen, zeg maar, 2 clusters van gevallen van lokale transmissie zonder herleidbare bron. Zoals ik al zei de eerste keer, wat is daar het probleem van? Als je geen herleidbare bron hebt, dan betekent dat het mogelijk is dat je meerdere gevallen gaat krijgen. Dat moet u oprekenen. Dat verwachten wij. U moet dat ook verwachten, dat er meerdere positieve gevallen zullen kunnen komen. Dus je moet er niet raar van opkijken als de komende dagen wij meerdere gevallen zullen vinden op het eiland. We proberen dat natuurlijk zoveel als mogelijk in te dammen. En daar kom ik zo direct op en daarvoor al die maatregelen die we hebben getroffen en wat we dan precies doen. Laten we eerst teruggaan naar de betekenis en naar de maatregelen eigenlijk van het eerste geval. Want dat leverde al onduidelijkheid op bij mensen. Er waren vragen over en paniekreacties voor de scholen. Er zou een geval zijn wiens dochter op school was en de dochter zou positief zijn en het geval zou positief zijn. En, of een contact van hoe zit het daarmee, die zit bij ons ook, etc. Dat soort vragen. Ik denk dat het goed is als ik probeer te verduidelijken hoe het nou precies loopt. En wat wij nou precies doen. Precies om na te gaan wanneer iemand positief is, wat zijn de stappen die we ondernemen. Ten eerste als mensen symptomen hebben, als mensen worden aangeboden of gepresenteerd worden, zij het via de huisarts, zij dat ze zelf bellen. En ze zijn symptomen, we denken, hé, er is een mogelijk geval. Mensen worden gezegd, blijf thuis vanaf dat moment, we maken een afspraak en we gaan je testen. Na het testen ook thuis blijven totdat je een resultaat hebt. Als je test positief is, betekent dat we de virus hebben gedetecteerd. Van dat moment ben jij een positief geval. Dan noemen we het geen quarantaine meer, dan noemen we dat isolatie. Bij isolatiegevallen blijf jij in huis, je komt er niet uit. Het liefst, zeker als je met meer mensen in huis woont, in een aparte kamer. Niet uit die kamer komen tenzij het strikt noodzakelijk is. Als je uit die kamer moet komen, altijd met een masker op, om jouw familieleden of naasten in ieder geval te beschermen. De mensen met wie jij contact hebt gehad, dat wordt met jou nagegaan, minutieus. Wie zijn de mensen met wie je allemaal in contact bent geweest? De laatste dagen, vanaf 3 dagen voordat jij zelf begonnen bent met symptomen. Want we weten, voordat jij met symptomen bent begonnen, als je dat krijgt, want je weet nooit wanneer je symptomen gaat krijgen, daarom rekenen we terug. Dus 3 dagen voordat de symptomen zijn begonnen, vanaf dat moment gaan wij met jou na. Waar ben je geweest? Met wie heb je contact gehad? Wie zijn je naaste contacten, etc. Je moet niet over de top gaan. Het gaat er niet om als je toevallig bij iemand in de buurt bent geweest in een supermarkt. Dat zijn spontane of sporadische contacten die nauwelijks een paar seconden duren. En dat is geen risico voor besmetting. Als we het hebben over close contacts, dan hebben we het echt over contacten die wat langduriger zijn, minstens 15 minuten aan één stuk door continu contact mee hebben. Dan kunnen we het beschouwen als een close contact, dat je langduriger contact hebt gehad en bij elkaar bent geweest. Dus we proberen dat na te gaan. Wie zijn dat allemaal? Kunnen we ze vinden?
Die mensen gaan we allemaal opsporen en die worden in quarantaine geplaatst. Er is een verschil tussen quarantaine en isolatie. Isolatie, dan ben je positief bevonden. Mensen in quarantaine zijn geen positieve gevallen. Dat betekent dat ze niet a priori, dat je daar bang voor moet zijn. Oh, die is quarantaine, die is naar school geweest, etc. Dat zijn contacten van iemand die positief is bevonden. Lang niet iedereen die in contact is, die wordt positief. Gaat u maar eens na wat wij hebben gedaan de afgelopen maanden. De meeste mensen die in quarantaine waren, omdat zij mogelijk blootgesteld zijn geweest aan het virus, die zijn aan het eind van de quarantaine negatief getest. De aantal mensen die wij positief hebben getest, die zijn op de vingers van een paar handen te tellen. U weet het, ik heb net verteld, in totaal hebben we op Curaçao vanaf maart 39 gevallen. Dus de meeste mensen, we hebben veel meer mensen in quarantaine gehad. De meeste mensen in quarantaine, die testen helemaal niet positief. Dus het is niet zo dat als jij in quarantaine bent geplaatst, dat betekent dat jij meteen gevaarlijk bent voor iedereen anders. Je bent in quarantaine omdat jij mogelijk blootgesteld bent geweest aan het virus. Mogelijk dat jij geïnfecteerd bent geweest. Dat gaan wij na. Daarom testen we mensen die in quarantaine zijn. Als zij negatief testen, dan wil dat zeggen dat we de virus niet hebben gedetecteerd. Dat wil niet zeggen dat je niet geïnfecteerd bent, want dat kan een paar dagen later wel naar voren komen. Maar in ieder geval weten we dat je op dat moment niet positief bent. Dat is belangrijk. Want dat betekent dat als jij niet positief bent, heb je het virus niet, hebben we de virus niet kunnen detecteren. Dus heb je het niet, in ieder geval niet in zoveel mate, dat jij iemand anders hebt kunnen infecteren. Dus je bent niet infectieus. Dus alle verhalen over ja, maar iemand is in quarantaine en die is daar en daar geweest, not a problem. In dit geval, wij hebben de naaste contacten van die eerste geval getest gisteren. Iedereen was negatief. Dus niemand van de quarantainegevallen die was in staat andere mensen te infecteren. Zij blijven echter in quarantaine voor de volle 14 dagen. Waarom? Omdat wat ik net uitleg, zij zijn nu niet positief, het kan alsnog worden. Dus als ze symptomen hebben, dan gaan we opnieuw testen. Als ze geen symptomen hebben, aan het eind van de quarantaine toch testen. Zeker te weten dat ze niet positief zijn geweest, niet geïnfecteerd zijn geweest in die tijd. En als dat oké is en ze voelen zich allemaal prima, na 14 dagen, dan zijn ze klaar voor quarantaine en dan is er geen kans dat zij besmet zijn geweest of anderen zullen kunnen besmetten. Dat is de logica, dat is wat wij doen. Dus niet gek worden, niet denken van hé, hij is in quarantaine, dus hij is ziek. Nee, als je in quarantaine bent, ben jij niet ziek. Je bent blootgesteld mogelijkerwijs aan een virus en we stoppen je in quarantaine voor het geval dat jij dan alsnog positief blijkt te worden, dat je dan meteen afgezonderd bent en niet iemand anders kan infecteren vanaf dat moment. Dat is één middel om te voorkomen dat de virus verder verspreidt als je dat niet in de hand hebt. Ik hoop dat dat duidelijk is. Dus de vragen over ja, maar er is een kind van iemand in quarantaine die naar school is geweest, is dat niet gevaarlijk? Nee dus. Inmiddels, alle mensen die contacten waren, close contacts, die zijn negatief. Er is niemand die positief was die naar school is geweest. Er is geen juf van de school die positief was van de eerste contact, van de eerste casus die we het hebben over, dat is de casus van de bank die positief is geweest, die naar school is geweest. Dat is er allemaal niet in. Nogmaals, alle close contacts die zijn negatief. De mensen, de collega's van die eerste persoon, die worden vandaag getest. Laten we even kijken hoe dat uitbrengt. Maar die mensen zijn ook allemaal in quarantaine, uit voorzorg. En die blijven in quarantaine de volle 14 dagen. Er zijn verhalen geweest van scholen die hygiënische maatregelen hebben getroffen, etc. Hygiënische maatregelen, altijd prima. Maar bedenk dat de belangrijkste manier waarop je de virus aan elkaar overdraagt, dat gaat via druppeltjesinfect. Weet u nog? Daar hebben we het met elkaar over gehad. En die druppeltjesinfect, dat is dus via ademen, hoesten, niezen, dat je dat naar elkaar toe doet. Vandaar die 2 meter afstand. Dat zijn de belangrijkste dingen. En je kunt wel gek worden en overmatig dingen gaan doen, maar ik heb net uitgelegd, er is helemaal niemand die positief is getest, die op de scholen is geweest. En dat hebben we nu ook bewezen van die close contacts. De mensen die in quarantaine zijn gekomen vanwege voorzorg, die zijn allemaal negatief getest. Inclusief mensen die misschien op school werken, etc. Dus geen zorgen. Wat dat betreft,
Keep it cool. Laten we ons vooral het hoofd koel houden. Paniek is een hele slechte raadgever. Dat hebben we vanaf het begin ook proberen duidelijk te maken. En het is goed om, voordat u achter de verhalen op de Facebook etc. nagaat, check even met de formele informatie van de overheidsorgaan, want daar wordt de correcte informatie gegeven. We hebben geen enkel reden om te liegen, we hebben geen enkel reden om informatie te verbergen. We willen juist dat u goede informatie krijgt, zodat u op basis van adequate informatie u weet waar u aan toe bent. Dat is onze taak, dat is wat wij proberen te doen. Dus ga alsjeblieft niet achter die roddels aan. Wat er gebeurd is, dat creëert paniek en dan hebben wij alleen een nog groter probleem. Behalve dat paniek een slechte raadgever is het zo'n beetje de grootste vijand van de public health. Omdat we dan twee grote problemen hebben. En we moeten die paniek indammen en we moeten ook nog eens een keertje ons werk doen. Wat u van ons kan verwachten. Alleen kunnen we dat minder goed doen als we steeds continu bezig zijn die paniek in te dammen. Dus kijk goed uit welke berichten je volgt. Check het even bij de officiële overheidsorganen. Want daar wordt de correcte gegevens van de hand gedaan en naar u toe gecommuniceerd. Laten we daarom teruggaan naar te kijken naar inderdaad die faseringen van die klassificaties. Zoals ik al heb uitgelegd, fase 0 is waar we tot nu toe in zijn geweest. Fase 0 is, er zijn gevallen, maar die zijn allemaal te herleiden, het is allemaal import. Dat hebben we tot nu toe gehad, we doen wat we moesten doen. Fase 1 is wanneer er wel een lokale transmissie is, maar je kunt de bron herleiden. Je weet waar het vandaan komt, dan kun je dat ook containen en met relatief weinig maatregelen ermee wegkomen dat het nog in de perken blijft en niet leidt tot grote transmissie. Waar we nu in zitten noemen we fase 2. Wat is dat? Wanneer er enkele clusters zijn en misschien tot 1 tot 50 gevallen van lokale transmissie al zijn op het eiland zonder dat we de bron kunnen herleiden. Daar is waar we nu in zitten. En dat is de plek waar wij nu wat maatregelen moeten treffen. En wat zijn die maatregelen die dan horen bij een fase 2? Dat zijn onder andere, en dit is niet allesomvattend, het is niet exclusief. Dit zijn de soorten maatregelen, er kunnen ook maatregelen bij of afgaan, maar u moet denken aan het volgende. Die groepsactiviteiten bij zang, dansactiviteiten, zoals de clubs, zoals de beachclubs, dat wordt meteen niet meer toegestaan. Ook zingen in koren en zingen in de kerken, etc. Dat wordt ook afgeraden en kan eigenlijk niet. Waarom is dat? Zingen, omdat we die lokale transmissie hebben. We weten immers niet wat die bron is. Zingen betekent als er iemand ook daarin aanwezig kan zijn zonder dat iemand het weet, veel virus achter in zijn keel heeft, fors gaat zingen en in een kleine groep contained binnen in het gebouw makkelijk om te verspreiden. Vandaar dat wij zeggen zingen liever niet en zeker niet in een koor en niet met z'n allen tegelijk. Als er een activiteit is waarbij een boel mensen bij elkaar komen, moet in ieder geval gezorgd worden dat er genoeg ruimte is zodat men afstand van elkaar kan houden. En in ieder geval dat het minder is dan 50% van de maximaal toelaatbare bezettingsgraad, maar nooit meer dan 250 personen. Dus zelfs daarin gaan we de boel limiteren. Als het gaat om een privéfeestje, ook opnieuw kijken naar wat zijn de omstandigheden, wat is de ruimte die je hebt. Zorgen dat er afstand gehouden kan worden tussen groepen, maar het maximum toelaatbare aantal, en dat betekent niet dat alle feestjes dat aantal moeten hebben, maar het mag in ieder geval nooit meer dan 50 zijn. Bij snacks, bij bars, cafés, restaurants, truckypunks of the beach, geen groepen van over de 25 personen. Want dat dreigt ook dan snel uit de hand te worden. Mensen groeperen bij elkaar, etc. Er zijn een groep mensen die vatbaarder zijn, die risicogroepen zijn. Dat zijn mensen in bejaardenhuizen bijvoorbeeld. Natuurlijk moeten die opgezocht worden, dus we zeggen niet blijf weg. Verschillende bejaardenhuizen hebben verschillende maatregelen zelf genomen. Maar wat we wel in ieder geval moeten doen is zorgen dat wij onze bejaarden beschermen. Want zij zijn natuurlijk vatbaarder. Dus proberen niet met te veel mensen tegelijk te gaan, eigenlijk het liefst 1 persoon tegelijk gaan bezoeken. Als je bezoekt, altijd een mondkapje op hebben, omdat wij de betrokken bejaarden natuurlijk ten alle tijden moeten beschermen. Wat er al in place was, en we willen dat alleen nog een keer onderstrepen voor de restauranthouders en de bars, etc.,
waar je kunt komen eten, waar je een afspraak van tevoren moet maken of een reservering van tevoren moet maken, registreren de namen, etc. Waarom is dat van belang? Dat mocht er later blijken dat er daar iemand is geweest die positief is, dat wanneer het nodig is om contacten te onderzoeken, dat het makkelijker is om te traceren wie mogelijkerwijs in contact heeft kunnen zijn voor een langere periode met iemand die positief was. Dus we vragen dat in uw belang, zodat we u sneller kunnen opsporen. Stel dat u aanwezig bent geweest in een plek waarbij er mogelijk transmissie was. Dit zijn de dingen die wij in fase 2 doen. Fase 2, nogmaals, daar zitten we nu in. Dat is, er is lokale transmissie en de bron is niet herleidbaar. En we hebben het over enkele clusters, tot maximaal zeg maar 50 ongeveer lokale transmissiegevallen. Ik zeg ongeveer, etc. Dat klinkt bij u misschien vaag. Het kan een beetje verschillen. Het heeft te maken met oké, hoe snel achter elkaar? Heb je het nog wel in de hand, ja of nee? En gaat het om grote events of niet? Gaat het om meerdere clusters of niet? Om bepalen wanneer je nou van fase 2 naar fase 3 gaat. Die overgang van fase 2 tot fase 3, dat kan heel snel zijn. Fase 3 is immers als er meer lokale transmissie is. Dus als je in één keer 10 of meer lokale transmissie hebt, of bijvoorbeeld een superspread event, waarbij er tegelijk meerdere gevallen zijn die mas komen, die eruit stand komen, of dat er veel meer clusters tegelijk aanwezig zijn. Dan praten we van fase 3. Dus de overgang kan redelijk snel zijn. Daar moet u op bewust zijn, daar moeten we voor uitkijken, daarvoor waarschuwen we, daarom nemen we die maatregelen nu in fase 2. Want wat gebeurt er in fase 3? Als we wel een fase 3 hebben, dan is dat al het punt waarbij alle voorgaande dingen die ik genoemd heb, die zijn dan al in place. Maar dan is dat de plek waarbij wij weer gaan herintroduceren dat er een avondklok komt. Wanneer we gaan herintroduceren dat je zoveel mogelijk thuis moet blijven, maximaal 10 personen bij elkaar en verschillende activiteiten zullen dan vanaf dat moment verboden worden of niet meer kunnen. Bijvoorbeeld een theater, bijvoorbeeld religieuze bijeenkomsten, bijvoorbeeld scholen dicht, bijvoorbeeld iets doen met die grenzen als het moet, bijvoorbeeld de bars en de restaurants, etc. Dus al die dingen die wij in de vorige periode hebben gedaan vlak voordat het een totale lockdown werd, want dat is fase 4. Als we daarmee dan al niet kunnen bijhouden wat er gebeurt, dan komen we in fase 4 terecht. En fase 4 is wanneer we zeggen, iedereen thuis blijven, plaats je die dia, alleen maar uitgaan om noodzakelijke dingen te doen, boodschappen op de dagen die ook geallockeerd zijn. En dan hebben we te maken met een totale lockdown, waarvan we allemaal proberen te voorkomen dat het zover is. Ik hoop dat het duidelijk is. Ik hoop dat het duidelijk is waarom wij nu juist die maatregelen die wij voorstellen, die wij hebben genomen, om in deze fase proberen te voorkomen dat we in de volgende fase terechtkomen. We willen natuurlijk het openbare leven zo goed als mogelijk laten doorgaan en dat we gewoon kunnen leven zoveel als normaal. Maar om dat te kunnen, dan zullen we toch wel moeten voorkomen dat de virus niet te veel verspreidt. De guideline is nogmaals, wanneer de lokale capaciteit in de zorg onder druk komt en dreigt om ver te lopen, dan zullen we wel maatregelen die verder gaan dan dit moeten treffen om ervoor te zorgen dat we geen oversterfte krijgen en niet ziek of doodgaan aan dingen waar dat niet helemaal niet voor hoeft. Ik hoop dat het duidelijk is. Ik hoop dat u het verschil begrijpt tussen isolatie en quarantaine. Dat u niet denkt dat iedereen die in quarantaine ziek is en dat je daar bang voor moet zijn. Dat is niet het geval. Ik hoop dat het duidelijk is waarom wij allemaal onze verantwoordelijkheid moeten nemen en proberen te doen zover we kunnen. Dat we het hoofd koel houden en niet achter fake news aan moeten gaan, maar kloppend proberen dat te verifiëren bij de kanalen van de overheid. Dank voor uw aandacht. We zullen u blijven informeren als er nieuws is natuurlijk. Dan zullen we bij u wel weer terugkomen daarmee. Ik wens u verder een goede voortzetting van de zondag en een goede week.